Terwijl ze het podium verlaten en onze top 3 zijn plaats inneemt, wil ik er toch heel even op wijzen dat er een belofte was van Ray en Rob. Waarin gezegd werd dat als de katers het niet halen, er een innige kus aan te pas zou komen. Had je gezegd, Ray? Right. En plots werkt de vertaling niet meer zo goed. Ik dacht dat je gezegd had, ik weet het wel zeker, een kus op de mond van Rob als de katers niet in de finale. No. Oh yes way, Ray. En dus, dames en heren, wil ik heel even dat moment toch live op televisie meegeven. Ai, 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 ai. Hier zit ik. Ai, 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 ai. Kom maar jongens, jullie gaan niet trouwen, jullie gaan gewoon een kus geven. Korte pijn. Can I practice on Karen? No, you can't. You can't practice. De korte pijn. Kom op, mannen. Kussen, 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 kussen. Job, Paul. Gewoon een kussen, man. Dat is normaal, hè. Oh, godzijdank. Dat hebben we overleefd. Het zijn dus blijkbaar. Ja, voilà. Oh. Volgende keer denken we iets verder na voor we een domme uitspraak doen. Yes. Wel, Ray. Da-da-da-da-da.